Hey Lama en welkom terug bij een nieuwe ASMR-video. Suf tof dat je geklikt op deze video. Mercietjes daarvoor. Ik ga het weer doen in het West-Vlaams, want het is al even geleden. Maar het is eigenlijk doordat er een subscriber een reactie had gepost en dan gezegd van, is het niet dit? Vandaag een keer weer een West-Vlaamse video. En ik beide van, ja gelijk. Dus voilà. Bij deze, ik heb weer in het plat Vlaams, in het West-Vlaams. Dus, we kijken mee. Ik heb een aantal dingetjes gekocht. Ik heb onlangs gaan shoppen. Moest je de video van vorige week gezien hebben, heb ik het gehad over dat ik naar Gent geweest was. En dat was voor een shoot. En ik had er toen eigenlijk een dagje van gemaakt. En een beetje gaan shoppen. Ook, het is al even geleden dat ik nog zo gaan shoppen. En ik ga eigenlijk niet zo super veel gaan shoppen. Zo een paar keer per jaar. Ik weet niet of dat veel is voor jou of niet, maar ik denk dat dat nog meevalt. Basic, hè. En het was niet dat ik echt op zoek was naar iets. Ja, misschien wel zo een paar broeks of zo. Maar ik heb wel een aantal dingetjes gepast. En ik had het toen een beetje een show- en telvideo ook bij. Is dat goed? Oké, dus ik kan een aantal dingen. En maar ik zal beginnen misschien met een broek. Kijk ze. Een broek. Die wit voelt en dat vind ik wel vrij tof om te dragen. En deze heeft ook buisjes hier aan de zijkant. Het is een beetje zo blinkend qua stoffen. En qua kleuren is het zo'n beetje zo parelachtige kleuren, zo champagnekleur, een beetje dat. Dus ik weet niet, het is zo een klein beetje tot niet echt feestelijk, maar ik zou het ook gewoon kunnen doen, gewoon bij hun dag of zo. Dus ik vind het wel nog tof. En dat is de achterkant. Dus 2 buisjes. Ik moet maar zeggen wat je ervan vindt. Eerlijke mening. Voilà. En is het vrij comfortabel. Dus is qua stoffen wel een beetje dik. Een beetje aan de dikke kant. Maar ja. Misschien is het nu nog ietsje te warm om dat aan te doen. Maar ik hoop dat ik hem binnenkort een keer kan doen. Als het ietsje minder warm is. Dus. Ik denk dat het nu zo niet zo ideaal is. Dus voilà, deze. Ik vraag me af of je het goed kunt zien eigenlijk. Voilà. Oké, dus dat was kledingstuk 1. Ik heb het allemaal gestreken. Oké, next is het tasje. Dat. Het is een tasje van leer. Ik moet zeggen, ik was wel eerst een beetje aan het twijfelen. Zo, ik zag het, als ik het zag in de winkel, dacht ik direct van dat is echt schoon. Want zo was het zo van, oké, mag ik het wel veel gebruiken? En toen dacht ik van eigenlijk moet ik het niet twijfelen. Ik vind het eigenlijk echt wel schoon en ik kon dat wel regelmatig gebruiken, dat tasje. Dus ja. Maar dat is het ding, hè. Je hebt het niet nodig, snap je? Maar ja, komt er net wat tegen dat je haar ziet en ja. Dus ja, toch meegenomen. Maar ik ben er wel content van. Het is, ik vind het qua ontwerp.
toffe vorm, en zo vrij strak. Je kunt het lekker zo toedoen. Dus ja, je kunt al je gsm in stoppen, kleine dingetjes. Oké, we kiezen het volgende. Dat is van een lap broek getoond en een tasje. En nu een soort van een vestje. En dat is dat. Een dun vestje. Met leuke knopjes. En hier kun je dat een beetje meer doen aanspannen. Achterkant zo vrij simpel. En dat is hier upgeplooid naar omhoog. Upgeplooid naar omhoog. Ja, ik zeg soms ja, rare dingen, ik weet het. Dus de mouwen zijn zo. Upgeplooid. En hier heb je ook, ah ja, ik ging zeggen het is dat buisje, maar het is zijn echt buisje. Ja, dus voilà, het ziet er zo uit, als je het goed kan zien. Ik vind nog toch dat de lengte wel, alleen dat lijkt wel nog lang vestjes, dat lijkt niet te kort is. Ik vind nog een schokkelertje, zo een licht kleur. Dus voilà. Als het ook een keer een beetje minder warm is, is dat wel ideaal om dat aan te doen, basic. We kunnen dus nog even mee wachten, want het is hier nog wel vrij warm. Het was by the way gisteren echt even stormen weer, maar dan je zei het ook wel dat ja, zo vrij ging stormen, maar de hagelstenen worden echt enorm en er is bij één rolletje zitten er een beetje hartjes in de rolletje van de hagelsteen, dus het is echt wel heftig en het is bij een aantal mensen in de straten ook zo. Maar echt, die hagelsteen was echt huge. En dat was zo luide. Amai, ik ben als je dat op je kop krijgt of zo. Oké, even dat terzijde. Soms zeg ik, ja, ik zeg het, soms zeg ik rare dingen. Oké, next is gewoon een soort topje. Heel basic, maar zulke dingetjes er ook wel stif heen. Een dun visstofje. En ik ben wel content dat ik zo'n kindje zonder een kolletje, want ik heb er een aantal van zakken in het zwart, maar met een kolletje. Dus dat is wel tof dat ik nu eentje zonder een kolletje. Zo kan ik ook een keer afwisselen, nee. Voilà, ze. Ik denk dat ik dat toch kan combineren. Met dat bijvoorbeeld. En toen dat in de broek steken. Ik kon nog wel een keer moeten passen voor de juiste outfits. Kijk. Oké, we hebben nog een broek. Ook een vrij
gemakkelijke broek. Dus ze maakt van linnen. Ik vind het nog een tof kleurtje. Ik heb nog niet zo wat gekocht in dat kleur, maar ik vind het nog iets aan ook. En dat ook puistjes, dus dat is ook wel gemakkelijk. Ik ben die wel nog vrij lang was van lengte, dus dat is wel ideaal. In Hensen voor te gaan shoppen bijvoorbeeld, of ja, het is niet dat ik echt veel Hensen, maar Agdozin is normaal gezien ja, voor een keer naar de winkels te gaan of zo. En Agdozin ga ik normaal gezien binnen Assa wel een keer passeren met de Panos. En ja, je hebt er wel een aantal in Hens. Je hebt er een in de Veldstraten, normaal. En daar ook eigenlijk daarboven zitten. En dat is wel handig als je dan ja, iets koopt om te eten, dat je dat dan boven kan zitten. En als ik ga naar de Panos en er liggen er nog, ga ik binnen Assam dubbele chocoladekoeken eten, omdat ik dat echt super goed vind. Ik vind die lage chocola daarop, ik vind die chocola echt mega lekker. En als ik dat hoor, als ik 2 maxi dubbele chocoladekoeken kocht. Beide van ja, ik zie hier nu, dat gebeurt niet veel. Ik zeg, ik moet er nu een keer van genieten. En ik had er weer 2 gekocht. Het zon direct 1 van die 2 al opeten. En ja, het is wel vrij suiker met die chocola, maar beide van ja, dat gebeurt niet zoveel dat ik dat eet. En beide van me met 9 dat ik wel hier. Ik kan winnen, ja, een fruitsapje gedronken en zo'n chocolakoeken. In de achternoon had ik die andere heb eten en moest je ooit een keer in de buurt zijn van de Panos. En je eet hier een chocolakoeken en je hebt ze nog niet geproefd, zou ik zeggen, moet je zeker een keer gaan. Als ik gaan uittesten, het zal je maar laten weten wat je ervan vindt. Maar ik moet zeggen, ik vind ze echt super lekker. Die chocolade, vrij lekker, maar niet zo gezond. Ik weet het, maar een keer op een weg neugt dat wel. Dus dat was het andere broekje. Heb ik hem nog een lange vesten. En dat ga je verzekerd niet zo goed kunnen zien. Maar dus, het is super lang. Dus, ja, dat komt niet tot aan de grond, maar ja, zo 20 centimeter van de grond of zo. Hè. Dus bijna tot aan mijn voeten. En het is ook van linnen. Met een lintje. Lange vestjes. En die is zo wat dunner, dus goed voor te dragen dat het zo een mesokot is. Ik weet ook wel tof dat die vrij licht is van kleur. En het is een keer niet in het zwart, want ik draag mijn herrenkleers die in het zwart zijn. Maar dat gaat misschien nog zo'n zwarte kleers met zo'n dat erop. Gelijk bijvoorbeeld dat. Gewoon nog schoon is het bezig. En toen met dat tasje erbij. Schoon ensemble. Ik had het moeten testen, nee. Ik heb het nog niet kunnen doen. Voilà, dus vrij lang.
Je kunt toedoen zo met dat. En er zijn ook buisjes, dus ideaal. Voilà. En dan wat hebben we nog? Kent chance te onder voor het laatste. Dat is een broek ook. Ik ben er ook wel vrij content mee. Tadam. Dat is een beetje een feestelijkere broek. Feestelijkere broek. En ja, ik vind het vrij tof met die pailletjes. Het zijn eigenlijk bloemetjes dat je ziet. Ik vind de kleur ook wel tof. Een stif, fijne broek. En dat is ook al zo een beetje glanzen, een beetje bling en zo. Hij had eigenlijk bij die broek eigenlijk nog een bovenste. Maar als ik dat kan dienen, vond ik het niet zo super schoon. Ik had toch gewoon de broek meegenomen. Het was vrij toevallig aan de kassa. Er was zo een kleine rieke. En het was een meisje voor mij. En nog iemand voor mij. We waren met 2 of 3 die dezelfde broek hadden. En we kwamen na elkaar. Beide van allee. De broek is gewoon rap weg zijn. Dus ja, het was wel grappig. Dus ik vind het vrij tof met die pailletjes. Het is zo een keer iets heel anders. Ja, ik vind wel nog een zwak kleurtje. En dat is de achterkant. En er zijn hier buisjes ook. Het is ook een vrij losse broek. Ideaal ook voor nu om te dragen. Zo ziet hij eruit. Achterkant. Ik kan het een beetje wel proberen te strikken, maar dat gaat natuurlijk wel niet zo goed. Maar ja, ik dat het wel nog redelijk oké is. Dus voilà. Dat zijn de dingetjes dat ik gekocht heb. En ik kan het dan binnenkort een keer aandoen. Ik heb wel zin om die broekjes aan te doen. En de vesten. Ik had dan een keer kunnen combineren. Een keer een broek met dat topje en dan een topje met een andere broek. En dan die vesten erop. Ja, ik zie het al een beetje voor mij. Dus... En toen nog met dat zakje erbij. En toen een keer die vesten. Had een beetje iets frisser is misschien. Dus voilà. Dat was het. In het beste plans. En ik hoop dat je het tof vond. En misschien zie ik je weer in een volgende video. Dat is tot stif tof zijn. Alright. Salutjes. Tada.